Vind je het net zo leuk? Je woest toch zo graag in? Ik doe het dan net. Oh jee, nou daar word ik echt net in. Ja, ik wil misselijk ook een shirt. En wat vind je ervan, Sverre? Vind je het leuk, die plopsa? Oh! Pak het. Oh nee, dat is allemaal wierbun. Goeiemorgen, een naaie dij. En vlog. Wat? Waar ben je? Verrassing. Waar ben je, joh, het jaar? Doe maar eens vertellen. Plopsaland! Wie ben mij? Arjen, Katrin, Niels, Tjibbe, Ilse, Sverre, Famke, Jelke, Sake, Jara en ik. We zijn uit Plopsaland. En het is lekker waar, dus we krijgen mooi plataanse boeten. Maar we zullen hier even vernuiveren. Dus ik zou zeggen, via het abonneren en het liken. En ik neem je mute. Bye bye. Hey, hoi. Oh, dus heel net spier. Oeh. Nee. Die buggy is ik net mij verhielden, maar van alle troep. Ah, leuk. Hier kijken, nog eentje. Ben ik sterk, jongens? Ben ik sterk? Nog even met spierballen doen? Ja, leuk. Zit het hinder zaken? Nou, doei hè? Doei! Nou jongens, en dan komt die jongen van mij op een struisvoel. Dat er gewoon mee te kleren, hè? Oh nee! Eeuw! Eeuw! Neem een draaien, kan net. In de draai, zit ik in de draai, moene? Jazeker. Hallo! Kibbel. Dan het kaart even hier. Oh, schat. Zit Jelke nou maar Ildo hierin? Ja! Oh, dat gaat een fiesta mal. Oh, Niels is rijk, Niels! Gaan we in de achtbaan? Ja! Ik wil even dit zien en dan gaan we in de achtbaan, oké? Ja. Zie maar zien. Niels zit erin en Ildo. Zie, dit is Niels. Veel met die houten. Joe! Wat gaan we doen, Fanny? Wat gaan we doen? In de achtbaan. In de achtbaan. Vind je dat net spannend? Ja, kriebeltje. Een kriebeltje in de buik, hè? Ja, een shit, wij maken we erin. Een shit. Denk daar. Hier redder. Zuster? Kijk maar. Oeh, leuk. Kijk voor mij. Ja, wat dan? Ja, dat lukt me ook met. Hallo. Ze moet dan net. Maar wie gaat wel? Ja, wie gaat wel? Nou, ik dacht het al. Was toen wel, Ilse? Was toen wel? Dwaal wie wel? Oké. Dat is vrouw. Ja, dan mogen jullie allebei wel zo ver mogelijk zitten. Ja, kijk ik even op de hand. Veel plezier. Ja hoor, Dat gaat ze rondje. Het is herkenbaar. dat is herkenbaar. Het is wel drukje. Het is nog lekker rustig, jongens. Het is wel ideaal. Ik hoop dat het Ik denk dat het zo wel. Misschien dat ik wel juist wel. Ja, natuurlijk al jouw tol. Misschien de meeste keer al lang Ja, best. toch? Doei! Doei! Love you! Nou, denk je wel. Hey. Ik wil elkaar lekker als jij er maken. Ja, hoe kun je dat doen? Oh. Oei. Oh ja. Oh, zo ja, zag je dan? Dat is hier zo maar spannend. Ik denk wel dat ze net spannend voor je. De camera al beter hadden, denk ik. Kunnen we nog een zitten? Oh ja, dat is echt zo. Nee, komt dan wel vrij vlot. Hey Niels! Ik ben eruit natuurlijk. Ja, ik vind het echt wel spannend, hè? Maar hun vooral. Ja. Nou, Ildo hier ook maar in de hollen, maar dat zit wel shit. Wel dit stukje. Dit stukje, dat is best wel lekker. Oh, ik ga ook nog leren.
Ik wil gaan hè? Ja. Maar dan gaan we een keer mijn jaar al lopen. Oh, hij heeft foto, hè? Oh, shit. Hier zit ik alleen nog. Weet ik net, ik wil eens de foto's zien. Oh. Ik is alleen maar heel liet zien. Ik print de code ook even aan, wil zien dat het wat is of net. Ik ben nog hier aan mijn Ilse, hoor. Of weet je het net? Moet je ervoor maken? Oh ja, nou ja. Oh, pisje, kom gauw. Kom gauw, ga naar de wc. Krijg het op Tjits, hè? Hij is hier op een foto. Was er op een foto? Ja. Oh, maar ik heb uit de klap. Ja. Nou, dat kan wel. Kom. Ik zie Max alweer. Dat is leuk, hè? Ja. Maar hij is wel een beetje dik. Maar ik wil mijn mem erop. Mijn mem erop? Ja. Nou, dan gaan we together. En ik mag mij. Ik wil mij niet mij. En mag Hallo. luisteren. Ja, zullen we ernaast staan? Ja. Kom. Waar best? Kom maar, neem eens druk. Mama, ja. Mag je hier kijken? 1, 2, nog eentje. Ja. Zeg, kom maar. Kom. Dan ben je echt in West. Ja, wat vind je die wel leuk? Ja. Mooi, hè? En het is lekker rustig. Ik heb wel oren zomaar in. Ja. En we geen dikke regen en zo. Oh jongens, wat gebeurt hier? Oh, fietsen wat spannend. Kom, ik fietsen net zo leuk. Illy! Fietsen net zo leuk? Je woest toch zo graag in? Ik doe het zo net. Oh, wat sneu. Dat roepten ze de hele dag, mem, ik wil in die kikkertjes. Ik wil in die kikkertjes. Maar ik geloof net dat het een succes is. Moeilijk, ja? Hè? Ja. Ja. Kom op, Shaki. Hey. Het lijkt zo makkelijk, maar het is best wel lastig, hè? Ja. Hoppatee. Wacht, ik wil zwarte, want die komen hier net vaak jongens. Die gaat achteruit zwemmen, zie je dat? Dus ik ga blauwe. Ja. Hey. Nou, dan maar wat uitziet je, denk ik. Ik iets van loos iets. Oh, wat leef. Ja, dan zie ik het iets van loos uit. Welk zit dan? Ik denk Maya erbij. Maya erbij, knuffeltje? Ja. Oh, het is een squishy. Ja, het is Oh, leuk. Nou, dat vind ik wel leuk. Die is van Loï. Ja. Nou, het Lois is nou net maar natuurlijk, dus dat vind ik denk ik wel heel leuk. Ja. Leuk man. Nou. Wat? Hey doeg. Zie je dat Famke het wel leuk vond? Ilse vond het verschrikkelijk in de kikkers. Vindt Famke het wel leuk? Oh, Famke vindt het wel leuk. Ilse vond het net leuk. Die roept de hele week ik word in de kikkers en dan ziet ze erin en voelt ze het net leuk. Hey Fami, kwak kwak. Ilse net. Geef een gliedje jongens. Ik had er zin in. Ga ik er nog maar uit. Het is een matje spreken. Ja? Nou, maar we eerst heel vier rennen. Even conditie testen. Ik wil naar stad. Doe eens naar tante Ilse. Nou jongens, we gaan naar gliedje. Check, hoe grip. 3, 2, 1. Go! Woe! Woe! Hoi. Nou, ze gaan nog een rondje. Ik bloei je wel een beetje zwerren. Ja, doe maar ja. Doe maar. Mooi trapje en kom op Ilse, kom op. Oh, daar komt Famke al hoor. En nou komen Jarenzaken en Ilse. Door die week. Ik schrik me neer, jongen. Ze wint niet het paard. Ja, ik dwaal wel, hè. Ik dwaal wel. En liet op het chippenmerk nog schrikken. Schrik mijn hoedje.
Hast du een mooie stempel in hand? Plopsa. Aan de website wie Plopsaland. Dus ja, of heet het gewoon Plopsa? Het heet gewoon Plopsa. Nou, lekker kikkersen. Kwak, kwak. Doei. Nou, lieve schatje. Oh, hij is zo cute. Lekker springen. Kwak, kwak. En Jaren zil met Tsjil ook in dat ding. Oh, kijk even, Tsjil. Gaan we erin, Jaren? Ja. Tsjil, hast er zo zin in? Ja. Oh jee, nou daar word ik echt net in. Ja, ik wil misselijk ook een shirt. Oh, Katrin gaat echt maar. Succes hè? Leuk, hè? Nee, ik word echt Ja, naar mij. zeker. Nee. Ja, dat is direct. Nee, ik film je wel. Ik film je wel. Net spijt Ik was claustrofobisch, dat ding was zo. Ja, ik zoom al tegen de die weer. Dat is hetzelfde. Nee. Maar het zijn nog. Ja, Zo kort leuk sluit de achtbaan. Oh, het zit zuivel. Zuivel, mij is het ook. Nee, nou niet tijd geven. Nee, ja, dan moet je wel een paar trekken. Is het wel leuk, Jara? Ja! Nou, Katrin, is ik misselijk of valt dat? Nee? Jara, ik net misselijk? Wel lokker. Hoe voelt het, Jara? Vind je het leuk? ja. Net eng? Ben je net misselijk? Oh, Maar dat doe je doe me zo misselijk? Nee. Wat moest nou doen? in een vrije val. Oh ja, dat ga ik extra zijn hoor. Dat is stoel even doen dus. Ja, dit zit er meer dan ik dacht. Dat heb je wel heel plat. Heb ik in eerste niet goed? Ja, we horen al in. Oh, met Chip is bakje. Ja, wie gaan aanstaan lekker boekje in, denk ik. Wel lekker waren. Jongens, het is gewoon simmerwaar. Super lekker. Daar is Jelke. Oh, daar. Dan ben je hier en dan gaan we naar het speeltuin. Ja, grappig, hè? Ja. Ja, ik wil je wel helpen. Ga er maar in zitten. Wil jij winnen? Ja, ik help die. Stuur even die kant op. En dan gaan we achteruit. En ik is nou weer verder. Doei, doei. Oh, en Niels zit er echt. Was het een coole auto, man? Wauw. Even tanken? Zet hem er maar bij. Oh. Zie je die Totro? Die ken nog wel even, joh. En daar komt dus gouden topper, man. Plangas door de bocht. Hallo, Moffie. Ja, dan Ilse zullen in de brandweerauto. Nou, goed blussen. Knopjes indrukken. Ja. Oh ja. Dit was het niet. Just, zij stil door haar holen. Hollet. Inderdaad een jessetje. Ik heb geen idee. Ja, die gaat automatisch, ja. Oh, ze ruilen al. Goed zo, jullie. Blussen. En wat vies je ervan, Sverre? Vies het je leuk, die plopsa? Volgens mij wel. Kijk maar. Snatterig. Ah ja, ja, erbij. Kijk, mandje. Chill, hè? Is er wel wat? Oh jee, ken dit wel? Nou ja, ik denk het al. Prrr. Kom maar Niels. Dit vind ik wel een beetje spannend. Oh, Wat was het al? Hilde, die gaat nog omheen. Oh, ik wou het niet zijn. Oh! Pakken. Oh nee, we zijn maar wierbudden. Nou, mem gaat de droege kleren mij heeft. We staan droege kleren hoor. Ja. Hindert niks. Was nog een keer klimmen, kip, best nooit alweer. Was nog een keer klimmen? Doe maar. Best nooit alweer, maakt er niks uit.
Ja, niet waar. Nee! Oh, even de stoel. Oh, ja, kom. Ik ga mijn broek van mijn valt er op daar. Maar shit, hoe heet die toch? Hoe dan? Ja, dan is je. Oh, Jara is boven! Jara! Woe! Hier als ze dit bovenkamer is, hè, jongens? Ik hoop net dat Ben er vlak thuis. Nee, dat hoop ik niet. Famke is ook heel heeg, ja. Helpen, Jara! Goed zo, Famke. De hand is niet. De hand is niet. De hand hè? En dan de voet opnieuw. Goed zo, Niels! Goed zo. Oh, Famke in de haast! Maar shit, joh. Ja, Jara in de buurt. Mag er bij het horen, Jara? Goed zo. Wow! Denk om die hand, hè, want dat piepert man. Wie vangen die op? Ja, doe maar together. Lekker me beter. Nee, denk ik niet. Nee? Nee. Oh, oh dan had ze Vang dan. ze gewoon alleen. Want zit Jara voeten klaar. Wie vangen die? Goed zo. Hey. Wow, wat knap, man. Wat is toen heeg? Nou, lekker eten al, hè? Oh, cadeautje. Echt nog? Een meisje. Eerst alles op eten, dan pas hier met Jara. Ja, dit is kleurspeels. Lekker eten, jongens. A few moments later. Pak maar een stokje. Pak maar een hengeltje. Ja. Als je met 2 handen beet houden, denk ik heel dan. Goed zo, Ilda. Oh, daar is het bak. Ja, doe maar. Met 12 handjes visken. Beetje heen. Ja! Wat doe je? Lastig, hè? Stiekem vindt hij het heel leuk. Ja. Dat ik dan net mooi. Lastig, jongen, hè? Gisteren door, ja, kom op. Ja, goed zo. Ja, dus. Ja. Oh, dat was 12 natuurlijk. Succes op de hier, joh. Eentje. Oh, jammer. Kijk samen. Ja, shit. Ja, maar wat is ziekje? Wat wil je hem hebben? Auto voor ik wil samen. Is die leuk, Ilda? Ja. Oh, make-up. Kijk samen. En wat is toen, Niels? De auto, die is deze. Nee, die helemaal boven. Deze helemaal boven. Deze? De helemaal boven, de politieauto. Oh, dan maak ik een krukje weer even. Tuurlijk, de bovenste, hè? Ja, zeker. Je maakt er alles voor de waan. Die, Niels? Oh. Ja? Oeh, je kan weer doorsje. Zullen we doorsje, Hilda? Van wie hart, net zo van de muziek. Zullen we doorsje? Dat was een mij. Eerst een rondje waarschuwen. Eerst als je wat draaien is, toch? Dino. Smurven. Is dit zacht? Oh, wat een cutie. Michaels. Doe eens wat lekkers. Ja, maar het wel lekkers in de tas. Maar het wat lekker. Hey, de show begint. Zullen we daarheen? Ja, komt de show hoor. Zullen we uit de buggy? Kom maar, gaan we heen. Kom maar. Dit is leuk. Ja, dat is weer leuk. Ga maar de plop in de rekkel daar. Zo, dat we een foto maken. Hé, wacht je.
Ja jongens, we genieten hier nog een boeten van het mooie waar. Maar het zit de eindvlog in maatje. Nou, we zullen zien hoe dat gaat. Hey, hoi. Ja, zo snel komt het er net vandaag. Hoe is het nou? Een leuke vlog. Abonneer je. Zet een blauwe tomk omheen. Je hebt net te liken. De Tsjil App De Tsjil App te liken. te downloaden. En te liken Ja. op Facebook. Om te leiden. Hoort er naar je Tjits vlog. Hey hoi!